De wekelijkse persontmoeting van het COVID-19-team die heeft er vandaag plaats gehad. We hebben gehad de ministers van Volksgezondheid, de minister van Defensie en ook nog de minister van Justitie en Politie. Die elk is ingegaan op hun deel van de werkzaamheden in het kader van COVID-19. De minister van Volksgezondheid, Amar Ramadien, die is er meer ingegaan op informatie rond de besmettingen van COVID-19, de protocollen en wat er verder allemaal gedaan zal worden. Wij voeren nu naar de persconferentie van COVID-19 in de congreshal. Die is ook continu bezig COVID-opschaling te doen. Wij zien dat zij de 5e etage compleet beschikbaar hebben gesteld voor COVID-zorg met een capaciteit van tussen de 20 en 25 bedden. Maar ook heel belangrijk is de intensive care capaciteit van het academisch ziekenhuis Paramaribo met de opschaling naar 15 intensive care bedden. De landelijke intensive care bedden capaciteit kan maximaal opgeschaald worden naar 29. Dat is alles wat we kunnen doen. Het Wanica ziekenhuis heeft een maximale bezetting van 8. En op dit moment zitten we dus te kijken tegen onze maximale opschaling. Dat betekent, qua IC-zorg gaan we maximaal nu 28 bedden beschikbaar hebben voor cliënten en mensen die zijn getroffen door het COVID-virus, maar ook nog door COVID, maar ook nog intensieve zorg behoeven. Voor de mensen die getest worden positief, betekent dat u in isolatie moet. Als u milde klachten hebt, u bent niet echt ziek, dan wordt geadviseerd of bent u verplicht in isolatie te gaan. Isolatie wil zeggen, u wordt ondergebracht in een faciliteit, ingericht, waar u verblijft gedurende 7 dagen en waarvan u de laatste 3 dagen klachtenvrij moet zijn en dan wordt u genezen verklaard. De isolatiefaciliteiten die we nu ter beschikking hebben zijn KKF met een maximale capaciteit van 132. Tot gisteren was een bezetting van 85. We hebben in residence in 46 plekken die vol zijn. En we hebben een faciliteit opgezet, de Wanica, in een tent, waarbij de capaciteit daar 83 is. En tot gisteren was de tent gevuld met 45 personen en iets meer. We zijn bezig de isolatiefaciliteiten uit te breiden. We kunnen niet zomaar een plek aanwijzen als isolatiefaciliteit. Daarvoor moet je enkele randvoorwaarden hebben. We moeten verpleegkundigen hebben die de mensen af en toe kunnen screenen. Het zijn mensen die niet echt zorg behoeven, maar de mensen moeten wel gemonitord worden. In dat kader zijn we dus nu aan het kijken naar het opzetten van een tweede tent op Wanica, dus het duplicaat van het eerste. En zijn we ook in overleg met het ministerie van Defensie aan het kijken naar de plek BBZ. Daar zal de minister van Defensie ook straks wat kunnen vertellen. Maar dat is een tweede optie die we hebben om nu te kijken om de isolatiefaciliteiten daar ook aan te leggen. Er zullen hier en daar wat technische aanpassingen moeten plaatsvinden, renovaties en andere bouwkundige aanpassingen. Maar daar is een mogelijkheid tot ongeveer 200 tot 250 isolatieplekken. En dat zou dus nu wel een degelijke verlichting kunnen geven. Aan mankracht, dat is ook een factor waar we op dit moment mee spelen. We kijken nu naar een dringend tekort, een dringende behoefte die we hebben aan artsen, maar ook verpleegkundigen. Omdat de mensen die tot nu toe hebben gewerkt in de zorg ook al moe zijn. De mensen willen aansterking hebben, de mensen willen ondersteuning krijgen van collega's. En we zijn dus daarmee bezig. We hebben een oproep geplaatst vanuit het ministerie van Volksgezondheid om alle verpleegkundigen of verpleegassistenten of ziekenzorgpersoneel op te roepen zich aan te melden bij het ministerie van Volksgezondheid om ingezet te worden voor COVID-zorg. Natuurlijk staat daar tegenover ook een vergoeding.
Waarom we al deze maatregelen nemen is omdat wij niet op een punt willen komen waar wij positief geteste personen niet kunnen monitoren, niet kunnen controleren en ze moeten sturen naar een thuissituatie. Elke positief geteste persoon is in staat om een ander te besmetten. En we moeten dus kijken nog steeds vanuit de overheid om positief geteste personen te plaatsen in isolatie of in ziekenhuiszorg. We hebben op dit moment gemerkt, de afgelopen dagen, maar ook al de afgelopen week, een drastische stijging van het aantal positief getesten. En de meest logische verklaring op dit moment is natuurlijk dat er verspreiding is onder de gemeenschap. En niet verspreiding op een kleine schaal, maar op een grote schaal. We hebben de statistieken met betrekking tot het testen reeds geproduceerd. Gisteren is een perscommuniqué van ons verschenen, waarbij we hebben aangetoond dat tot op dit moment wij 11.450 testen hebben uitgevoerd. In de afgelopen maand, sinds de overname van de regering, hebben wij van die 11.400 testen bijna 5.000 testen gedaan. Dat betekent, als u kijkt 29 weken, dat er in totaal reeds 5.000 testen gedaan waren. En dat we in de 4 weken dus het testen van personen drastisch hebben opgevoerd. En u ziet dat we dan nu op een totaal van 11.000 komen, waarvan in totaal 3.060 personen positief zijn getest. Maar u moet niet kijken naar de 3.060. Waarop u moet focussen zijn het totaal aantal actieve gevallen. Het totaal aantal actieve gevallen is 891 op dit moment. En deze mensen zijn potentieel in staat dan om andere personen te besmetten. Het is belangrijk om onze teststrategie te begrijpen. We testen meer, zodat we dus de besmette personen in de samenleving uit de samenleving halen. We brengen ze onder in een isolatiefaciliteit afhankelijk van hun conditie. Zijn ze ziek of zijn ze ernstig ziek, worden ze dus geplaatst door de infectioloog in een bepaalde faciliteit. En hopen we dat de personen natuurlijk snel genezen, maar er zijn een klein percentage natuurlijk waar je rekening moet houden dat deze personen kunnen verslechteren en eventueel ook nog kunnen overlijden. Er zijn meer randvoorwaarden nodig. Behalve faciliteiten, behalve personeel, hebben we ook nodig PPE en andere benodigdheden. Bescherming is heel belangrijk, omdat het zorgpersoneel willen ze op een goede manier functioneren, willen ze op een verantwoorde wijze werken, willen ze mensen goed behandelen, dan hebben ze bescherming nodig. Het zijn mensen die dus voorzien moeten worden van PPE, maar ook moeten de ziekenhuizen voorzien zijn van medisch apparatuur, wat noodzakelijk is, zoals zuurstofmeters, beademingsapparaten, IC-medicatie, intensive care, zorgapparatuur. En ik mag u zeggen dat wij voorlopig qua PPE en andere artikelen uit verschillende fondsen en donaties op een redelijk niveau zitten om het nu aan te gaan. We zijn, terwijl we weten dat dat zo is, kijken we natuurlijk uit naar het uitbreiden en het steeds meer gaan opzoeken de mogelijkheden om aan PPE en verbruiksartikelen te komen. Ook gaan wij als land ook moeten aanschaffen. Daar zijn we dus reeds mee bezig. Ook transportmiddelen is voorlopig opgelost. We komen zeer binnenkort uit het vorige COVID-noodfonds zijn 8 ambulances aangeschaft, welke inmiddels reeds gearriveerd zijn. En wij de transport van zieke personen op zeer korte termijn kunnen versterken. We kunnen de reeds bestaande ambulances die aan vervanging onderhevig zijn, vervangen. Maar ook kunnen we de diverse plekken die bezighouden met COVID voorzien van een ambulance. En dat moet het liefst centraal geschieden, zodat we een goede samenwerking hebben tussen instituten voor het transport van zieke personen. We zijn bezig dus op verschillende fronten. We kijken ook naar de frontliniewerkers. We zijn ook bezig na te denken hoe wij deze personen die 12-urige shiften doen, dus niet makkelijk
12 uur staan aan het bed van de patiënt, continu de zorg te leveren, om die personen natuurlijk ook een incentive te geven. Ook in dat kader nemen we in onze begroting mee een COVID-toelage voor de frontliniewerkers, voor de artsen, de verpleegkundigen, maar ook het ondersteunend personeel en het technisch personeel welke de COVID-zorg ondersteunt. Ook daarop mag er gerekend worden. Intussen, terwijl we zien dat het aantal personen toeneemt, er is verspreiding binnen de samenleving, maar deels kunt u ook zeggen, omdat we meer testen, halen we ook meer positieven. Dus als we meer testen, heb je sowieso meer positieven en moet je als land, als overheid bereid zijn en natuurlijk in staat zijn de positieven ergens onder te brengen. Dus we zijn ook bezig om op verschillende fronten de voorlichting naar de samenleving toe te intensiveren. Zo ziet u dat we reeds een week gestart zijn met een COVID-journaal, welke dagelijks wordt gedistribueerd naar alle mediahuizen. Het is een journaal van niet langer dan 10 minuten, waar u omstandig wordt geïnformeerd over allerhande zaken, actualiteiten rondom COVID-19. Dus niet alleen statistieken, maar ook gesprekken met mensen, met de mensen van het team, met de politie, met de minister, maar ook patiënten die genezen zijn verklaard, of families van nabestaanden, of families van overledenen, dat we die mensen in beeld willen brengen. We willen ook deskundigen aan het woord laten om met de samenleving te communiceren. We willen ook mensen die iets creatiefs willen presenteren aan de samenleving aan het woord laten. Onze persconferenties, dit concept dus, waar we hier zitten, willen we voorlopig terugbrengen naar minimaal 1 keer per week. Om u de gelegenheid te geven als media de vragen te stellen die bij u binnenkomen. Indien daar behoefte bestaat om het te verhogen, dan kijken we ook naar de optie om het te verhogen naar 2 tot zelfs 3 maal per week. Spotjes op tv, radio, dat zijn we aan het opvoeren. Alles heeft te maken met een budget en we zijn bezig het budget een aanvraag te doen aan het fonds om voorzien te worden van middelen, zodat wij de voorlichting kunnen intensiveren. Ook zullen we gaan naar een goedkopere variant, dat is social media, waar we zullen proberen met behulp van deskundigen op een zeer makkelijke manier in verschillende talen, op verschillende manieren met de samenleving te communiceren. Het is urgent. De president was vandaag op bezoek bij ons op het ministerie van Volksgezondheid. We hebben de zaken gepresenteerd aan de president. En ook de president maakt zich heel veel zorgen. We zijn zeer intensief bezig te kijken hoe wij het aantal gevallen zo snel als mogelijk, althans de curve zoals u weet, af te vlakken. We hopen dat de piek, of niet de piek, maar in ieder geval, we hopen dat het aantal gevallen snel stabiliseert, zodat we ruimte hebben in ons zorgsysteem, in de ziekenhuizen en andere faciliteiten, dat de mensen genezen en we wat meer ruimte hebben om anderen op te vangen. We hopen dat het gauw gebeurt, maar een belangrijke factor, en daarom zitten mijn 2 collega's hier vandaag, een belangrijke factor is het feit, u weet, er is een presidentieel besluit waarbij wij 2 wekelijks maatregelen evalueren. We kijken per 2 weken samen in de regering met de president hoe wij kunnen bijdragen dat de samenleving in ieder geval een bepaalde leefstijl op nahoudt, zodat de vertraging van de transmissie, dus de vertraging van die verspreiding, ingezet kan worden. En u weet, in een presidentieel besluit is opgenomen dat er enkele maatregelen zijn die heel belangrijk zijn en ook inderdaad moeten worden nageleefd. En daar is de hulp nodig van de sterke arm. We hebben gezien de afgelopen weken dat ondanks er een presidentieel besluit was, we mensen zien feesten. We zien dat bars en clubs, ondanks het verbod welke staat in het presidentieel besluit, dat die toch open zijn. We zien dat restaurants eigenlijk alleen maar open terrassen, beschikbaar moeten zijn voor eetgelegenheden. Maar we zien ook dat er indoor dining plaatsvindt. We zien dat mensen binnen ook eten.
We zien dat uitvaarten heel groot kunnen worden. We zien dat kerkdiensten zelf worden gehouden. En dit soort van evenementen, dit zijn de momenten waar COVID-19 zich kan uitrazen en uitleven. En op die manier kan dat worden betiteld als een spreading event. Dat is een evenement of een moment waar er één besmette maar hoeft te zijn, heel intensief contact heeft met bepaalde groepen mensen of met mensen en het kan uitbreiden en verspreiden naar de rest. En we zien het ook heel vaak terug in onze cijfers en we kunnen het relateren aan bepaalde evenementen. En daar is de hulp nodig van de handhavende instituten van het land. En ik wil daarbij dus een oproep doen vanuit Volksgezondheid. We komen met adviezen, we komen met maatregelen. Niet om u te pesten, laat dat duidelijk zijn. We willen ook heel gauw naar het normale. En in dat kader zijn we ook bezig te werken aan protocollen. Het woordje is vaak gevallen, maar ik kan u meedelen. We willen terug naar het normale. We willen allemaal terug naar het normale. Maar als u kijkt naar de actuele situatie, ziet u ook wat de ontwikkelingen zijn. En is het wel verantwoord om in deze fase naar het normale te gaan. Maar als we terug moeten gaan naar het normale, hebben wij intussen 5-tal protocollen ready. En er zijn nog een aantal die onderweg zijn deze week. En we zeggen, we bieden ze aan de samenleving. Maar het moment van implementatie, dus het moment dat die protocollen in werking treden, betekent dat er geen dreigende situatie in het land moet zijn, dat we de situatie niet kunnen beheersen, maar toch willen gaan naar het normale. Dus in dat kader kan ik u melden dat de protocollen die nu al gedistribueerd zijn aan alle ministeries en de sectoren transport, bussen, dus taxis en boten, reeds af zijn, vandaag aangeboden aan de president. De casino's en bettinghouses, winkels en kleine supermarkten en de SVB voetbal herenselectie. Die zijn reeds af en goedgekeurd. Deze week ronden wij af overheidskantoren, gyms en sportcentra. Terwijl ik dit zeg, weet ik dat er een heleboel gyms, terwijl er een presidentieel besluit is dat ze gesloten moeten zijn, normaal open zijn. Huisartsenpraktijken, apotheken, fysiotherapiepraktijken, markten, boekingskantoren en recreatieoorden. Al deze protocollen mag u deze week verwachten, welke beschikbaar zullen zijn voor de samenleving en de verschillende sectoren. Wij roepen op, terwijl we dus bezig zijn op verschillende fronten, dat wij de samenleving vragen en verzoeken om onze maatregelen, de maatregelen die ze afgekondigd, na te leven. Want voor ons is het op dit moment dweilen met de kraan open. Ten aanzien van de handhaving kan ik zeggen dat de politie was het zo dat we in eerste instantie waarschuwend, vermanend hebben opgetreden. Daarin is verandering gekomen. Bij de aanname van de wet en vervolgens de bekendmaking van de president van de maatregelen, de COVID-maatregelen, is de politie in stelling gebracht om de benadering los te laten van vermanend optreden, omdat we hebben gezien dat de cijfers gestadig toenamen. En dat moeten we niet hebben. Het is een gevaarlijke situatie. U brengt uzelf in gevaar, u brengt anderen in gevaar. En vandaar dat de benadering is dat we nu echt daadwerkelijk optreden tegen COVID-overtreders. En het optreden houdt in, we kunnen je overbrengen, 2, en we kunnen je beboeten. Bij het overbrengen word je overgebracht naar het politieopleidingscentrum en je gaat daar de nacht doorbrengen. De benadering is dat in geheel Suriname de surveillances zijn opgevoerd. Er zijn ook instructies gegeven om bij de bruggen roadblocks op te werpen.
En die controles vinden plaats. En volgens mij weet het iedereen. Er zijn beelden verschenen in de krant, op social media, dat mensen worden overgebracht naar het opleidingscentrum en daar de nacht moeten doorbrengen. Er zijn nog zaken die we kunnen loslaten in deze surveillance activiteiten. Ja, de situatie is zeer zorgelijk en we hebben met z'n allen een verantwoordelijkheid. Een zware verantwoordelijkheid om te zorgen dat COVID niet verder verspreidt en dat er niet meer doden vallen. De taak van het ministerie van Defensie is zoveel mogelijk ondersteunend in enerzijds het detecteren van mensen die positief zijn, het helpen met het ontsmetten, het ondersteunen met informatie. Dat gaan we versterken de komende periode. Het tweede is, we gaan in de komende periode extra controleposten opzetten aan de Oost-West-verbinding, zowel richting Albina als Westen. Verder zijn we bezig zoveel mogelijk onze eigen protocollen te versterken. En wat we bezig zijn met het ministerie van Justitie en Politie is een COVID-uitrukteam op te zetten en een alarmnummer waar mensen kunnen inbellen. En die COVID-uitrukteam is een multidisciplinaire team bestaande uit politieambtenaren en het staat ook onder leiding van politieambtenaren, dus opsporingseenheden. Maar het bestaat verder uit mensen van het Nationaal Leger, het bestaat uit mensen van de bestuursdienst en mensen van arbeidsinspectie en die gaan met name optreden, zowel preventief als repressief, bij bedrijven, bij zaken die door de wet verboden zijn en waar er toch in strijd met de wet gehandeld wordt. Maar ook ondersteunen, daar waar protocollen niet aanwezig zijn, gaan we ook ondersteunen om protocollen te ontwikkelen. Maar daar waar bijvoorbeeld informatie binnenkomt dat er feestjes gehouden worden, hele groepen van mensen dicht op elkaar in strijd met COVID-regels bij elkaar zijn, gaat er direct opgetreden worden. Vandaar dus het alarmnummer en dat willen we donderdag aanstaande al in place hebben en dat mensen al beginnen met dit optreden. Waarom multidisciplinair mensen van arbeidsinspectie? Omdat werkplekken ook heel belangrijk zijn. En ook daar moet gekeken worden dat men conform regels van COVID, dus de COVID-protocollen optreedt en werkt. Dus heel belangrijk, dat zijn de activiteiten die we hebben. Maar nogmaals, ik doe een beroep op de totale samenleving. Het staat en valt dat mensen hun eigen veiligheid in acht nemen. En dat van anderen. En dat we die hygiënemaatregelen blijven volgen. Die hygiënemaatregelen om je handen te wassen, afstand te bewaren, mondkapje op. Niet alleen op straat, maar vooral in je gezin, thuis, bij familie. Als je naar de winkel gaat, dat is heel belangrijk. En ik merk in de praktijk ook dat mensen het verzaken, dat mensen het niet meer zo nauw nemen. En dat maakt juist dat de risico's groter worden en het aantal mensen die besmet worden aan het toenemen is. Dus ik wil nogmaals een beroep doen op elk lid van Suriname, dus elke Surinamer, iedereen die in Suriname aanwezig is, dit is in het belang van elk één. Laten we die hygiënemaatregelen en die COVID-regels in acht nemen en laten we zorgen dat we met z'n allen veilig zijn. Alleen dan zullen we in staat zijn aantal doden te beperken en aantal zieken te voorkomen.